Lieve penmakerinnekes en penmakers, de lestenavond komt weer voorbij. Ik heet u hartelijk welkom in het Vastelovendtheater hier in de Penhof, waar ik vanavond een avond vol dans, muziek, theater, maar vooral knauwel gebracht wordt. Gewoon. Wie is met de punten? Gewoon. Ik weet ze, ik ben Horst Jong. En een goede punten die zo een schoon cadeautje zijn. Ja, dat is dan jammer. Ik heb er wat gekocht. Nee, Berg, ik mag alleen ritueel geslacht vlees. Die zegt, oh, maar dan heb ik wel iets vlug, hè. Door rechts. Door reageert rechts kieken. Maar hè, Bert, dat is wild. Ik zeg, nee, iets verder. Extreem rechts, dat is nog iets wilders. Zijn er nog dubbel aan aangenuide tweeling? Ons man, die was schoorsteenveger. En verder was dakdekker. Ja, wat dat betreft heb ik een vrouw van de toekomst, hè. Ja, die het geit van de volgende morgen op. Dat is niet meer te helpen, dan. Dat bij die Vrully, dat is gewoon een strijd tegen de zwaartekracht. Ja, alles schiet aan en uit. Behalve het tandvlees. Ja. Vreselijk. De jongens van de Regenfiber hebben de heel trottoirs open liggen. Dat zal alleen bliezen als die sleuven toezien. Mijn middenspreuk kon ik afsluiten en dat is nu weer opgelegd van Norman Jesse Feest als dat je dat bewijt.